Zuid-Limburg zit vol leven. In deze rubriek laten we je weten welke fauna en flora je kan tegenkomen als je je ogen open houdt. In Zuid-Limburg wemelt het van de grote diersoorten. Heb je al eens de oehoe gezien? De oehoe is een van de grootste uilen ter wereld en hij heeft een spanwijdte van 1,65 meter tot maar liefst 1,90 meter en een hoogte van 64 centimeter. Deze uilsoort kan maar liefst 70 jaar oud worden en net als de ransuil heeft de oehoe pluimoren die naar opzij staan, maar ze staan niet recht omhoog. Oehoes zijn niet kieskeurig als het om prooidieren gaat. Ze eten letterlijk alles wat in hun omgeving voorbij komt. Hij houdt zich het liefst op in verlaten open steengroeven of stille plekjes in een actieve groeven. Het nest bouwen ze in een holte, zodat de jongen bij regen niet nat worden en gevaar lopen en al voortijdig sterven. De grijswitte jongen komen na ongeveer 34 dagen uit het ei. Ook de grootste in zijn soort in Nederland is het vliegend hert. Het vliegend hert is de grootste kever van ons land en hij dankt zijn naam aan de geweiachtige kaken van de mannetjes. Mannetjes hebben een donker roodachtig achterlijf en glanzende rode kaken. De vrouwtjes hebben meer een zwart achterlijf. Het vliegend hert voelt zich thuis in eikenbossen, zowel aan de rand als op een open plek in het bos. Hij voedt zich met de sappen uit de eik en zoete kers. Bij gevechten om vrouwtjes probeert het ene mannetje met zijn grote kaken het andere mannetje van een tak te werpen. Degene die wint mag paren. Dat gebeurt in de bomen. De eitjes worden door het vrouwtje afgezet in rottend hout op de bosbodem. Vijanden van het vliegend hert zijn onder meer de sluipwesp, spechten, gaaien, maar ook wilde zwijnen. Het vliegend hert wordt bedreigd en is bij wet beschermd. Heb je foto's gemaakt van je wandeling in de Zuid-Limburgse natuur? Deel ze met ons op onze socials, dan zie je jezelf misschien binnenkort in een van onze afleveringen terug.